als ik op het toneel sta, dan heb ik echt heel veel momenten dat ik, ja, dat ik gewoon heel gelukkig ben met wat ik aan het doen ben. En dat je voelt dat de zaal meegaat. En dus deze rol past gewoon heel goed bij mij. En daarom is het ook zo'n droomrol. En ik heb er heel veel van mezelf in kunnen laten zien. En dus daar ben ik gewoon heel, heel trots op en heel blij mee. Noortje! Oh, ik ben zo blij dat het gelukt is. Een roetzwarte hand is een hand vol magie. Dit is wel echt een beetje mijn tweede huiskamer, ja. Dit is een beetje mijn persoonlijke hoek. En dit is de folder van Broadway. Dat is op zich wel heel leuk, want daar staat onze foto heel groot in. Dus die kreeg ik opeens van iemand die naar New York was geweest. Dat ik toch nog een beetje in New York ook te zien ben. Wel heel erg leuk. Je kan heel mooi zingen en dansen. En ik wil later ook zo goed worden zoals jij. Dat is toch zo lief. Ik ben tamelijk voortreffelijk op elk gebied. Tamelijk voortreffelijk, dus graag of niet. Er zijn heel veel kinderen die dan nu opeens zeggen, ja, jij bent echt mijn grote voorbeeld. Dat vind ik dan zo schattig. Maar maak me niet kwaad, ik ben tamelijk vertrekken. Nou, het heiligdom der heiligdommen. Aan uw rechterhand. Het Circus Theater. Mooi, hè? Het is niet iets wat je eventjes doet. En daarom, je kan ook niet even een nachtje overslaan of even een halve fles wijn achterover tikken en dan de dag daarna die show doen. Ja, dat doe ik gewoon nooit. Ik ben er gewoon heel serieus in. En ik denk ook dat je dan sneuvelt het gewoon. Dan ga je ergens in een nummer, denk je, goh, er komt niks meer uit. En dan, dus je moet echt in topconditie zijn en het is daarin ook echt wel topsport. Dit is wel leuk, echt een enorme snelverkleding. Dan heb ik iets van 20 seconden, nou niet eens denk ik. En dan staan er dus 4 mensen om me heen. En dan is het echt, dan doe ik op het toneel al, doe ik hier al alles los. Dus dan is dit al helemaal uit. En dan trekt iemand die rok naar beneden en dan stap ik weer in nieuwe schoenen. En dan is echt alles anders. Ik vind het vooral zeg maar qua werk gewoon heel fijn dat mensen me daarin echt hebben gezien in deze rol. En dat ik mezelf echt heb kunnen laten zien. En daarin heb ik gewoon carrièrematig zeg maar nu iets bereikt waar ik gewoon wel trots op ben. Maar dat is ook maar iets heel korts. Ik ben nu al gewoon weer bezig van, goh, wat wil ik dan daarna? Voor mij zou het fijn zijn als ik straks 50 ben en wij weer tegenover elkaar zitten. En als ik dan heel veel mooie rollen heb gespeeld en nog steeds gewoon mooie dingen kan doen. En nog steeds mensen blij kan maken in de zalen met mooie voorstellingen en mooie producties. En het hoeft niet per se te eindigen in New York of zo? Nee. Ik vind dat we een heel fijn land hebben. Ik zou best mijn hele leven in Nederland willen werken. Nee, ik heb niet echt enorme ambities in het buitenland, nee. Het is een kwartier voor aanvang. Ik ga me snel omkleden. Ik zie jullie hopelijk in het theater.